Liefde en troost zijn als jut en jul, als yin en yang. Waar de een is, is hopelijk ook de ander. Ze zijn verbonden. Net zoals ik verbonden ben voor altijd met Veghel. Waar hier in de Vincent van Goghstraat nummer 9 mijn wieg stond. En twee lieve mensen mij met veel liefde en troost hebben opgevoed. Dat alles in het leven draait om die twee woorden, hoef ik hier in Brabant eigenlijk niemand meer uit te leggen. Sinds het coronavirus hier de mensen bang maakt, maar misschien ook wel dieper laat nadenken over het leven. Hoe zit het nou met die twee woorden, liefde en troost? U bent van harte welkom bij mijn voorstelling. Geniet van de liefde en troost, verteld in muziek, dans, verhalen en verrassingen. Bijzondere gasten zijn uitgenodigd voor een keigoed gesprek. De talentvolle jonge zanger en cabaretier David zal een ode brengen aan iemand in de zaal die van niets weet. Dompel je onder in het bad vol liefde en troost dat ik dit najaar voor je klaarzet op het podium van de Blauwe Kei.